Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Van harte welkom, vastelopen samen zal ik zeggen, vanuit het Brandscafé in Lin. We hebben vanavond heel veel gasten hier. Jimmy... Ja, we hebben heel veel muzikale gasten en heel veel grote prinselijke hoogheden van onder andere Remuin en van Vuilweer uit heel Limburg sinds vandaag dat gezelligste brandsvastelovend voor je afgezakt. De belangrijkste mensen met vrienden is natuurlijk met een grote vriend Wim. Wim, Laten we starten met het grote vastelovensnieuws van afgelopen week in Maastricht. Ze kunnen er wel weken achter elkaar magisch Maastricht op het plein zitten. Ze kunnen de andere regio op het plein zitten. Maar Limburgers, dit werd dit jaar een lastige. Dus wat werd het dan? Heerlen, Sittard, Remuin, Venlo. Nou, ik denk dat ze in Remuin al een heel groot feest hebben. Ik denk dat ze in Venlo een groot feest hebben. Dat zijn allemaal boetefeesten. Nou ja, Maastricht zijn altijd voorlopers. Ze gaan nu de eerste keer naar binnen toe. En ik neem aan dat ze hiermee dat voor binnen moeten gestaan. Ik denk dat we lekker boete blijven staan. Vastelovend is een straatfeest. Laten we het zo haaien. Vastelovend is zeker een straatfeest. Met confetti op straat en niet binnen. Ja, klopt. Nou, de eerste vastelovensvereniging die van de vuren gaan halen, daar ben ik bij op de Prinsuitroping geweest. Dat zijn de vrijgeleers uithalen. Zijn er dus lustig ook? Stel de heel even voor. Ja, goeiedag. Ik ben Paul de Eerste van Vastelovensvereniging De Vrijgeleers Uithalen. Daar waren we wel bang voor. Oh, ja. Vrijgeleers, wat je vrijgelt er niet, je zit er mensen van plezier. Want ik kan me herinneren, ik was bij die uitroping. En we gaan eens heel even samen kijken wat toch allemaal gebeurde. Dit jaar dat de prins, die kleedt zich achterom. Oh. Op het balkon daar. Maar dan heb je dit jaar het geluk dat ik prins ben. Oh, dat wist ik. Ja. Ik heb het tegen gemaild. Je hoort dat al, beste kijkers. Kinderen moeten dit haaien. Doe gisteren niet je voorganger weer? Ja, dat klopt. Heb je helemaal geliegen. Stel ik even voor aan de kijkers van TV11. Goedendag, ik ben Paul Ververs, 30 jaar. Ik woon sinds 2 jaar in Roggel. Maar mijn hart ligt nog altijd in Halen bij de Vrijgeleers. Hoe ik volgens ben. Maar ja, ik zit zelf in de Prinsencommissie, maar van mijn eigen verrassing ben ik zelf gevraagd of voor prins te worden dit jaar. Dus dat was toch wel een verrassing voor u? Dat was een heel grote verrassing, want we zouden de prins gaan vragen. Ja, daar hebben we afgesproken voor de heer te gaan. En toen kwam in één keer we doen het met 3 man. En toen kwam 1 van die 2 in één keer binnengelopen met mijn vriendin. Ja, en dan werd ze 1 + 1 is 2 natuurlijk. En ja, toen kreeg je een grote glimlach op gezicht uiteraard. En daar heb ze dus niet voor nog over te denken? Nee, dat duurt nog geen seconde echt van over te denken. Nee. Maar dat is eigenlijk een dagelijks leven? Ik ben chauffeur bij de firma Dietse Bakker in Roggel. Ik reed op een betonmixer of op een asfaltwagen. En ja, daar ben ik al 6,5 jaar. Ja, ik nu al 6,5 jaar. Ja, daar hoeft de Vrijgeleers zich eigenlijk geen zorgen mee te maken. Dat doet die gewoon door de vastelovend koers. Helemaal, absoluut. En Polonaise is best bekend, best gewend met al die files. Ja, een file, daar staan we niet gek van te kijken. Dan gaan we gewoon links of rechts op en dan geef ik gas. Hè. Gewoon 4 dagen gas geven hè, met de vastelovend. En wie gaat het hier in zijn werk? Wie gaat het hier in zijn werk? Wie gaat die uitroping hier in zijn werk? Nou, het uitroepen is zo, we hebben altijd de tweede zaterdag van januari hebben we leedjesavond. Daar zijn we nu mee bezig. In de pauze van de leedjesavond is de boer Broelof bekendgemaakt. Dat is ook net gebeurd. Dan zijn we in de tweede helft van de leedjesavond bezig. En daarna werd de oude prins, de oude prins werd zijn mandje en alles afgedaan en de ketting en de scepter en de muts. En dan gaan we beginnen aan het prinsuitroepen. Ja. En het is zo streven om dat op 11 te doen, maar elk jaar is het natuurlijk een gejaag.
voor dat klaar te krijgen, wel of wel. Maar daar zijn we nu al mee bezig voor dat toch even klaar te krijgen. Ja. Mocht voor wat mij betreft ook 4 minuten eerder. Ja toch? Ja, maar dat kan me niet halen. Voor mij ook, trouwens. Want ik stond te popelen voor mijn omgang te kleden. En vorig jaar was dat hier, toen kwam er de boven vanavond. Is dat nog altijd zo? Dat was vorig jaar, ja, maar we hebben het voordeel dat we hier bij Aldegoor een heel groot complex hebben. Dat we meerdere zalen dat kunnen doen. En dit jaar hebben we ervoor gekozen om in de zaal. Dit jaar hebben we ervoor gekozen in de zaal voor het op het balkon te doen. En ja, dat soort gedaan. Ik was één als je de zaal in gaat. Op het balkon gaat het zich afspelen dat er nu je prinsroute komt. De ene jaar kiezen we ervoor voor hier bijeen te komen met de rode en de prins bekendje maken. En ja, dit jaar hebben we ervoor gekozen voor dat op het balkon te doen. Helemaal te gek. En dat is ook een spreuk? Ik heb zeker een spreuk en het komt erop. Ja, de spreuk wat ik net al zag, dat ik noem een roggelboon. Daar heeft met die spreuk mee te maken. Dan word ik heel goed nadenken, omdat ik hier al te presenteren ben en stikzenuwachtig ben uiteraard. Maar mijn spreuk, al woon ik er niet meer, ik ben en blief een vrijgeleer. Al woon ik er niet meer. Ik ben en blief een vrijgeleer. Kijk, en zo gaat het met deze vastelovend. Want ik kan alleen maar zeggen, in de show naar vastelovend, want net de presentator werd al heel ongeduldig. Zonder ik kinderen niet aan het werk. Nee, precies. Ik moet even samen en ik moet presenteren. En dan zien we ons dadelijk in de zaal. Show naar vastelovend. Dank je. Meneer Badenom, dit is meneer Beschoor. Goeiedag. Goeiedag, hallo. Meneer Beschoor, ik kan je wel eens zingen. We vinden het geweldig dat jij als TV11 hier zingt. Zo zien we al, die jongen, de vaste ochtend, brengt ons hier bijeen. We gaan door, nog zonder dat komt is, met groen en wijn, dat is het mooie tot zien. Prins. Weer een nieuwe prins. Hij moest aan de vast. We hebben dit jaar weer een nieuwe prins. Morgen een voorstellen. En dat is een nieuwe prins, Paul Vervelen. Ik moet me even gaan zitten, want de deur gaat open. Ah, het voelt geweldig. Ik ben vorst eigenlijk van de vereniging en je weet wat, die prinsen elke keer doormaken. En om het nu zelf door te maken, als een kindje blief, meen ik eigenlijk, als een kindje blief. Het is toch anders als het ding dat het geeft. Ja, 100%. Ton heeft ze helemaal gelijk in. Als ze het zelf bus, dan moet ze pas met. Dan gaat het gebeuren. Dan gaat het inderdaad gebeuren. En dus zijn ze op een heel groot jaar te wachten, dan weet ik zeker dat het gaat gebeuren. 20 januari bij u in de studio, zien voor ons. En dan gaan we vanavond de avond wat we dadelijk met maken, we doen het erover, gaan we samen samenvatten. Ja, dat gaan we samenvatten, maar vertel me niet wie prins heerlijk die dag was. Ja, komt goed. Thank you.
wie voelt zich dat nu? Dus steeds dat is Romeo boven op het balkon. Wie is dat die nacht afgegangen? Ja, die nacht. Ik kan tegen jullie eerlijk zeggen, die nacht, daar weet ik niet meer veel van. Dat heb ze altijd als balkonprins. Ja, inderdaad. Wie zag ze dat, Wim? Nee, ik zeg dat heb ze eigenlijk ook als balkonprins. Hè. En wat hebben ze zo na die uitroping al metgemaakt? Moest ze van zeggen, nou, dat sprong er helemaal bovenuit. Ja, maar ja, ik heb al van alles metgemaakt. We zijn afgelopen weekend zijn we naar Cobertus geweest in Remun, naar de receptie. En toen kwamen mijn adjudant, die zei op een gegeven moment tegen mij, ja, eigenlijk moeten we nog even doorgaan. Ja goed, als jij dat wilt, dan doen we dat. Dus ik pas me altijd aan wat. Dan zijn we nog even naar de plekkers geweest in Merem. Of ja, van Herten, maar dat was in Merem bij de Zuurfeest. Ja, dat hebben we nog eens goed doorgehaald, ja. Maar wat mij eigenlijk verrast, dat ze zo weinig van die nacht af werd. Wim, dat wilde dat volgens mij niet zeggen. Nee, Hij wilde niet in de grote klok hangen. Dat kan Ik kan het in ieder geval vertellen. Kijk, ik heb mijn scepter in één. Wie zondagsmorgens met de raad van 11 minuten adjudanten de zaal op ging ruimen, wist ik niet meer hoe dat was. Maar dan kom je toch terug op die spreuk van dich. Hè? Wie ging die spreuk ook alweer van dich? Al woon ik er niet meer, ik ben en blijf een vrijgeleer. Ja, maar Wat zit er, Wim? dan ken Wim, ik wat zit er? Wat zit er? Heb je het verstangen? Nee, ik heb het niet. Al woon ik er niet meer, ik ben en blijf een vrijgeleer. Oh, ik dacht dat ze zei van, ik drink er get meer, ik ben en blijven. Dat kan ook, dat kan ook. Dat was natuurlijk niet de toepasselijke prins van dich, want du spreekt eigenlijk veel minder als ik had gedacht. Maar de vrijgeleers van nu een echt vorstelijk ja door, vind ik. Nu zit de vorst gaat minder als normaal. Ja, dat klopt. Dat klopt. Nou. Ja. En dan dat je dan nog, hè? Daar hebben we het nog niet over gehad. Nee. Wie is het dicht vergangen met hem? Ja, eigenlijk best wel goed. Ja, hij kwam me vragen als adjudant. En daar kon ze natuurlijk geen nee op zeggen. Mijn beste kameraad prins werd. Ja, en toen moest ik toch flink gaan trainen om dat allemaal bij te houden. Want dus nee, ik ben heel blij om adjudant te zijn. En de collega van dich? Ja, de adjudanten kwamen met z'n allen, prins en adjudanten. Ik was ook compleet verrast, want ik was net met de andere volks aan het kallen wie dat allemaal ging met de prins eigenlijk. En ik heb ze proberen klaar te trainen voor deze dag. Ik ben ervan overtuigd dat heel het af werd gevrijeld. Zo naar vastelopen, jongens. Vastelopen samen. Zoals we het beste kijkers, veers in de commerciële zender. We moeten kijken dat we even het centjes ophalen. We gaan heel even naar de inkoop en we zijn zo terug. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.